Welkom Leo's, het is de week van de 24 tot 30. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Het is een emotional week voor sommige mensen, niet iedereen. Emotional voor Leo's dat hebben een crave dokter. Emotional voor Leo's met some sort of je auto geeft problemen dat komt op. Emotional situation voor een Leo en haar kind. Some sort of onderzoek is geplaatst aan een Leo en haar kind. Een Leo-vrouw is gestopt en de politie recognized that the Leo person informatie is van een dood person. Maandag een brief, some sort of a issue van de verleden. Je krijgt some sort of a brief hierover. Nou, wanneer de Raad van Fortune, dit is zoiets als karma. Een situatie dat gebeurt in het verleden moet worden opgelost en jullie krijgen een brief hierover maandag. Dinsdag, een moeder en de kind beoordelen als Scorpion. Jullie Leo's, mensen gaan recognize dat jij bent de kind of een Scorpion. Dus het is zoals als jullie Leo's deed iets of je moeder dat is een Scorpion gaf je een nieuwe start en mensen recognize dat deze Scorpion person gebruik some sort of data en informatie van iemand anders. Dus het is zoals als jullie Leo zegt dat iemand anders was je moeder en mensen recognize a Scorpion person is je moeder. Some sort of a groot beoordeling voor jullie Leo's whose moeder is een Scorpion. Een onderzoek is plaatsgenomen en mensen recognize dat jullie Leo's zijn connected met a grave. Either je zus of either je have a network geconnect met een grave. Jullie Leo's en je partner, je vrouw is in heel veel problemen. Als je vrouw is een grave of een tweeling, deze person is in heel veel problemen. Problematic situatie in deze week voor oude Leo's en zijn auto. Jullie oude Leo's krijgen om te horen dat je moet, het kost meer om je auto te repareren. Dus ik denk dat sommige van jullie Leo's kan besluiten om gewoon een nieuwe auto aan te nemen. Okay? Een crave vrouw, emotional. Voor een crave vrouw, mensen recognize dat een crave vrouw neemt some sort of a documentatie dat was niet voor ze. Mensen recognize dat een crave, misschien deze crave, jullie Leo en deze crave geholpen. En have genomen documentatie dat was niet voor ze. Een crave huwelijk is nou on the spel, want mensen recognize dat deze crave is, deze crave vrouw, crave buitenlander vrouw en zijn moeder, have iets gedaan dat is niet door de boek. En some sort of a reisdocument van Leo-vrouw en zijn dochter, dat is een crave, is niet boven water. Deze mensen reizen naar een dode visperson data om in Nederland terecht te komen. En mensen recognize omdat door een situatie, een onderzoek, is zoiets als een Leo-vrouw is gestopt en mensen recognize dat de Leo-vrouw have a dood person data en informatie en is niet de echte persoon. De person is al dood. Dus emotie van wijkens dat die vrouw is kapot en mensen nou recognize dat de vrouw en de dokter is gereisd op een dood person data en informatie om in Nederland terecht te komen en hebben heel veel geld genomen en profiteer van heel veel dingen. En mensen recognize dat deze Leo-vrouw gebruikt een dood Scorpion vrouw informatie. Mensen recognize dat a problematic situatie, problem voor a boodschap, some sort of a problematic situatie, some sort of a gezondheid problemen voor a boodschap person. Als je ouders zijn boodschatten, man of vrouw, die moet naar de dokter, some sort of a problematic health issue is here on the on. Sommige van jullie zijn zeer emotional, omdat je recognize dat je ouders zijn ziek en nou moet je best wel tijd even kunnen nemen om door te brengen met je ouders. Dus hier komt een problematieke situatie waar heel veel van jullie is moeilijk, druk en wordt drukker omdat je ouders is ziek en je moet daar zijn. Heel veel van jullie vrouwen hebben problemen met je auto.
Heel veel van jullie vrouwen zit echt emotional na te denken over een situatie. Sommige van jullie vrouwen komen achter dat je man of zo iemand een kind bouwt. Deze kind eindigt bij de deur en daar is gewoon zeer emotional voor jullie Leo's. Een boodschap de vrouw en jullie Leo's zijn in heel veel problematische situaties omdat nou mensen recognize wat het gespeeld, wat hanteer is. Sommige van jullie en je zus is in groot conflict. A crave person is zeer emotional omdat mensen recognize dat a crave person had gevraagd voor documentatie en informatie dat was niet van ze. Mensen recognize dat a crave meisje, een buitenlander crave meisje, zit data en informatie te opvragen en het was niet hun data en informatie. Mensen recognize dat deze persoon zit mensen informatie en data te accessen on the valse benodigheid. Deze persoon wordt gepakt. Het is een crave buitenlander persoon. Deze crave buitenlander persoon en zijn moeder wordt gepakt omdat die recognize dat deze mensen gebruik on de mensen en access on de mensen informatie. Een moeder en dochter, er is een situatie met jullie Leo's en je dochter, jullie Leo-vrouw en je dochter zijn in groot problemen omdat jullie Leo's en je dochter hebben iets gedaan dat hebben een groot effect waar conflicts en zeer emotional, huge, problematic situatie voor een Leo-vrouw en zijn dochter. Dames en heren, some sort of nieuws komt die recognize dat een Scorpion is de moeder van jullie Leo. Some sort of onderzoek over een crave buitenlandse meisje leven op heel veel problemen voor deze meisje en zijn moeder. Mensen recognize dat deze meisje en zijn moeder hebben iets gedaan door de mensen data en informatie te access en te profiteren, krijg reisdocument door de verbruikster van andere mensen. En dat is het. Dames en heren, hetzelfde dingen dat gebeurt in de buitenlanden gebeurt ook in Nederland. En daarom ik zit jullie van jaren te waarschuwen over dat je informatie, als je reist in het buitenland, buiten Europa, je informatie is gewoon verbruik, oké? En deze jonge dame, die jonge dame is een jonge buitenlander, crave meisje, die heeft zoveel mensen kan manipuleren en krijg data en informatie, access, bel op en vraag voor mensen data en informatie. En dit is wat ik zeg. Niemand moet opbellen en vragen, want je weet niet wie is aan de telefoon. En hoop dat je telefoonnummer is connect met je informatie. Maar weet je, deze meisje heeft zoveel dingen te manipuleren. Krijgt zichzelf in organisatie door de kopie en infiltrate van onder mensen. En mensen gaan nou recognize dat deze moeder en de vrouw en haar dochter zit oude mensen, dode mensen, data en informatie en zitten geld te verdienen hieraf en die wordt eindelijk gepakt. Namaste.